Ja, mijn naam is Dennis Spaanstra. Ik heb vanaf 89 een carrière gehad van dienstplicht, Koninklijke Marechaussee, politie, ME, later rechercheur, tot op moordzaken en dat soort zaken gedraaid. Wanneer kreeg jij voor het eerst in de gaten dat er iets mis was met het huidige politiebeleid in de tijd van corona? Want daar hebben we het even feitelijk over. Het eerste echte momentum van politiegeweld waarvan ik dacht van, goh, wat gebeurt er allemaal? Dat was 21 juni in 2020. Om die dag er even bij te pakken. Wat was er zo speciaal aan die dag dat jij dacht, ik herken dit niet? Nou, er werd geweld gebruikt om mensen van het Malieveld te verwijderen. Demonstranten? Demonstranten, ja. Demonstranten. En de mate van het geweld wat ik zag paste niet bij het geweld wat ik bij de demonstranten vandaan zag komen. Wat ik wel kan zien is dat ik niet herken de manier waarop het door sommige ME'ers geweld wordt toegepast. Dat is niet wat ik herken vanuit mijn opleiding bij de ME. En ik heb dat werk voor de marechaussee en voor de marechaussee en voor de politie in totaal 15 jaar gedaan. En wat ik daar zie, heb ik nooit geleerd. Geweldsinstructies waren anders dan je dus gewend was? Nou ja, wat de geweldsinstructies daar waren, kan ik natuurlijk niet over oordelen, want ik heb daar niet ik ben daar geen onderdeel van op dat moment. Maar de uiting van die geweldsinstructies waren duidelijk anders dan wat ik gewend was, ja. En bepaalde tactieken herken ik niet, in de zin van er wordt geweld op een persoon toegepast en dan wordt dat ook afgeschermd qua zicht en zo voor iedereen. Dat zijn tactieken die heel erg gericht lijken op het uitoefenen van geweld, in plaats van het oplossen van een situatie, op welke manier dan ook. Ik mis ook het de-escalerende systeem wat wij vroeger altijd meemaakten, dat de ME eigenlijk helemaal uit het zicht stond. En als er niks gebeurde, de saaiste dienst van het jaar had. Er is nogal een vertekend beeld dat demonstranten zelf heel erg agressief zijn. Ik zag van de week een vraaggesprek met Rutte waarin hij expliciet werd gevraagd, is dit door Haga bijvoorbeeld, is dit niet iets overdreven? En toen gaf hij eigenlijk aan, ja, maar we moeten de filmpjes niet geloven. Als je dat als leidraad neemt, dan zou dat beschamend zijn. Zijn die filmpjes die wij zien een vertekend beeld? Nou, ik vind het bijna geen serieus gesprek om te voeren, heel eerlijk gezegd. Want als je niet zegt dat die filmpjes gefotoshopt zijn of met digitaal, dan kunnen we allemaal zien wat daar gebeurt. Ik laat me niet verleiden om in een verwarringsgesprek te gaan discussiëren of je daar ziet wat je ziet. Ik wil wel meegaan in een gesprek waarin het in sommige situaties iets anders vooraf heeft plaatsgevonden, hè? Ik zeg altijd heel gekscherend van, nou ja, er is een keer een filmpje geweest van een vrouw die werd door een waterspuit tegen de muur. Ja, dat was een Eindhoven, geloof ik, hè? Ja. Nou, daarover zeg ik van, ja, dat ziet er heel erg uit. Maar als de politie straks naar buiten komt met van, ja, zij heeft net gebeld en ze had een bomgordel om en ze ging daar verderop bij die groep mensen zichzelf laten ontploffen, dan zou dat als een heldendaad worden gezien. Dus leg dan de achtergrond uit waarom dat gebeurt. Ja. En dat mis ik. En ik spiegel ook met andere collega's die ermee werk hebben gedaan. Ja. En wat ik altijd terug hoor van andere collega's is van, ik zie de geweldspiraal niet meer terug. Hè? De opbouw van heel zacht, dwingend geweld met duwen, pushen, porren, tikje, naar steeds harder, die zie ik niet terug. Het lijkt wel alsof ze gelijk in de bovenste schaal gaan zitten, vol slaan. En ik denk dat er bij de agenten ook steeds meer het besef komt van, ja, wat is hier eigenlijk aan de hand? Hè? Je kan niet zeggen van, nou ja, dit is de normale wereld en we doen gewoon de opdracht uitvoeren onder het bevoegd gezag, hè, zeggen ze dan. Nee. Dus ik denk dat daar wel een proces in gaande is, maar in hoeverre dat op korte termijn al wat gaat opleveren, dat weet ik niet. Is iedereen nog wel één grote familie met verschillende ideeën? Ik denk dat er wat ik veel hoor is dat het niet zo bespreekbaar wordt gemaakt door de leiding. Het zit een beetje in een taboesfeer. Ja, want kampen die tegenover elkaar staan, moeten eerst wel iets kunnen bespreken waardoor ze tegenover elkaar komen te staan. Het is net of het een beetje kunstmatig. Iedereen wordt geleerd van, daar praten wij niet over. Ik heb een interview gehouden met wat collega's, een artikel wat ik erover had geschreven, om te vragen van hoe vrij ben je om te praten binnen de werkvloer.
En de meeste collega's antwoorden daarop dat er weinig ruimte is om afwijkende meningen te laten horen op de werkvloer. En hoe groot is de groep binnen de politie, zeg maar, die kampt met gewetensbezwaren over de geweldsinstructies die ze nu meekrijgen? Als je dat in procenten zou moeten aanduiden. Ik ga gewoon voorzichtig, ik ga aan de onderkant zitten. Dan kan het gunstiger zijn. En dan zeg ik 1/3 van de politieagenten heeft zeker een probleem met dingen die er gebeuren. Van leg uit wat daar gebeurt. Ja. Dan kunnen mensen het begrijpen. Ik vind niet dat je kan zeggen van dat moet je maar geloven als het zo vaak gebeurt. Misschien 1 keer, maar niet zo vaak.